Hallo, welkom bij Fashionista Chloé TV. We staan hier vandaag in de Escada-winkel en buiten barst het Vogue-feest los, want vanavond is het Vogue Fashion Night Out in Amsterdam. Ik ben heel erg benieuwd hoe het gaat worden en ik neem jullie graag mee. Ga je mee? Matthijs van Bergen, Sieradenlijn bij Schaap en Citroen in de PC Hoofdstraat in Amsterdam. En ik kwam Sylvana tegen. En ik ben benieuwd, wat heb je vandaag aan? Die ziet er helemaal glitterend uit. Ja, ik dacht, ik doe eens gek. Het is tenslotte prachtig weer vandaag. Dus het is allemaal van één en dezelfde dame. Ik moet even gluren, omdat ik het wel goed uit wil spreken. Het is van Nina Jarenbrink. En ik zie geen hakken. Sylvana zonder hakken. Het komt niet vaak voor, Sylvana zonder hakken, maar het was zo warm vandaag. Ik had mijn hakken aan en mijn voeten gingen steeds meer opzwellen. En toen dacht ik, nee, we doen gewoon lekker gouden sandaaltjes. En ik had gelukkig rode nagellak op, dus dat kon weer heel goed bij de broek. Is dit je eigen tv-kanaal? Ja! Oh my god! Oh my god, you're bigger than Paris Hilton because you have your own tv-channel. Oh my god, you're famous. Oh, dankjewel. En wat doen we hier dan? Wat we hier vandaag gaan doen? Ja. We gaan eens kijken wat iedereen aan heeft. Want wij zaten namelijk in de Vogue-bus. Zag je om? Ja, ik zwaai je toch? Oh ja, ik zag je. En wat vind je van de mensen? Vind je ze mooi gekleed? Ja, ik vind het echt... Iedereen ziet er echt mooi uit, hè? Niet normaal. Wat is dat toch met Vogue? Iedereen ziet er ineens beeldschoon uit. En ik zie ook allemaal van die hipsters. Zie je ze ook? I like hipsters. I like them yes, too. Yes, once you become a hipster, you can go back. Wat zei je nou? Once you become a hipster, you can go back. Maakt niet uit. En je werd als een soort van queen binnengehaald. Hoe moet dat voelen? Nee, het voelde heel goed, heel bijzonder. Het is een hele bijzondere avond en we zijn nog maar net begonnen. En ja, dan zie ik mijn moeder staan op zo'n hoekje. Was even net bij de Bijenkorf en dan moet ik helemaal huilen. Maar gewoon, het komt omdat je zo ontroerd bent van het moment. Wat heb je vandaag aan? Want dat is natuurlijk belangrijk. Ik heb een Gucci aan met een Prada schoenen. En nog een laatste vraag. Waarom is deze avond nou echt zo belangrijk voor Amsterdam? Ik denk dat het heel belangrijk is voor Amsterdam en de mode. Omdat wij echt een goede modestad aan het worden zijn. Zijn we al. En hier zie je het echt. Je ziet het op straat. Kunnen we trots op zijn? We kunnen heel trots op zijn. Kijk maar op straat vanavond. We kunnen heel trots op zijn op Nederlands moederland. Waarom heb je voor deze outfit gekozen voor vanavond? Nou, je had eigenlijk even mijn bed moeten zien in mijn slaapkamer, want daar lag ongeveer zo'n berg van nee, weet je wat? Stylist dan? Ja, die is er wel en die heeft ook af en toe dingen, legt ze klaar, vooral voor televisiedingen of voor premières, wat dan ook. Zo van, en ik heb vanavond nog naar haar een sms'je gestuurd van, help, in de auto, oorbellen in of oorbellen uit? Nee, echt? Ja, echt, serieus. Ze helpt dus wel goed. Ja, dat is fantastisch, Manon de Boer. Oké, we gaan het onthouden. Ja. Nou, de avond is bijna voorbij, maar het is nog steeds druk en warm hier in de PCO-straat. En ik liep gewoon Laura tegen het lijf. Wat vind je van Vogue vandaag? Nou, ik vind het een hele gezellige avond. En wat heb je vandaag aan? Nou, eigenlijk dus helemaal niet gedressed voor de Vogue-avond, want ik zie allemaal vrouwen in jurkjes en hakjes. We gaan genieten.
ben ik aangekomen in het Park Plaza Vondelpark Hotel, waar ik eigenlijk heerlijk zou gaan slapen. Maar ik heb me natuurlijk weer over laten halen om nog even een drankje te gaan drinken in de stad. Voordat ik dat ga doen, ben ik erg benieuwd wat je van de video vindt. Laat vooral hieronder in een comment weten of je dit leuk vindt. En vergeet niet hierboven te abonneren. En volgens mij is mijn gast inmiddels gearriveerd. Dus ik ga me omkleden en ik zie je later. Ja!